Ik ben Jure van Herwijnen en laat ik mezelf even introduceren. Van kleins af aan droomde ik het al grote dingen te doen. En jarenlang keek ik hoe anderen dat deden. En zo begint het filmpje waarmee Jurre de YouTube Next Up contest wint. Het is een wedstrijd waarin YouTube een kans geeft aan jonge, creatieve YouTube-gebruikers om hun vaardigheden te vergroten. En zo natuurlijk weer meer gebruikers aan zich te binden. Wat heb je gewonnen? Ik heb sowieso een geldprijs gewonnen van 20.000 euro voor investering in mijn projecten. En daarnaast een week Creators Camp in Londen. En dat houdt letterlijk in dat ik begeleiding krijg en advies krijg in het maken van video's in elk opzicht. Met YouTube Next Up hoop ik mezelf te motiveren en het maximale uit mezelf te kunnen halen. Jurre is anderhalf jaar geleden met zijn vlog begonnen en wist een vaste schare fans aan zich te binden. Het is een beetje afwisselend over het algemeen, maar de basis ligt inderdaad van, hey, ik ben Jurre. En de meeste kijkers kennen mij hoe dan ook wel. En degenen die me niet kennen, die blijven vaak toch wel plakken omdat ik het op zo'n manier opbouw dat ze geboeid blijven. Want dat is de truc. De eerste 5 seconden, daar moet je ze hebben. En als ze dan wegklikken, ja, dan zul je ze ook nooit meer terugzien. Nou zie ik dat jij heel erg naar de lens kijkt. Ja. Is dat gewenning? Ja, dat is. In het begin ben je geneigd om heel veel weg te kijken. En op een gegeven moment, ja, dan wordt het gewoon gewend dat je automatisch in de lens blijft kijken. Het is bijna een vorm van autisme aan het worden. Dus zodra er een camera aangaat, maakt niet uit waar. Het is een soort van schakel van, hé, daar gaat een camera aan. Wacht, ik moet... Hoi jongens! Dus, ja, want dat zie je wel heel veel op die kanalen. Het is heel veel exposure van jezelf. Hè? Ook jouw filmpje gaat heel erg over van wie jij bent en wat jij gaat doen. Ja, ik probeer altijd een persoonlijke kant van mezelf te geven. Omdat ik hou gewoon heel veel van de connectie met mijn kijkers. En dat is ook wat ik van ze verlang. Ik verlang van hun input. En ik kan dat weer teruggeven door hun meer informatie over mezelf te geven. En door leuke video's te maken met een persoonlijke tint.